allemaal. Hey, dag Maya. Wat heb jij allemaal bij? Oh, ik ben helemaal uitgeput. Ik ben vandaag gaan wandelen en dit is wat ik allemaal gevonden heb. Ik heb hier gewoon een gouden ei gevonden. Is dat niet speciaal? En dit hier ben ik ook tegengekomen. Wat zou dat zijn? En ben je zeker dat het dan allemaal voor jou bedoeld is? Ja, zeg, ik ben heel erg gaan rondzoeken of er nog iemand in de buurt was, maar dat was helemaal niet zo. Dus ik stel voor dat ik ze gewoon eventjes uitpak. Oké, Maya, dan zullen we dat maar doen. Even kijken. Met welke zullen we beginnen? Ja, ik stel voor dat we beginnen met dit eitje. Oh, spannend. Ik vind dit altijd zo spannend. Oh, kijk. Het is geen echt eitje. Dat weten we nu wel zeker. Inderdaad, het is er eentje van chocolade. Oh, en daar ben ik helemaal gek op van chocolade. Oh, en wat zou erin zitten? Het is een heel sterk ijsje. Oh, kijk eens. Hier zitten smartietjes in. Oh, wauw, wat heb ik dit toch goed gedaan. Dus even proeven. Dit is overheerlijk. Oh, hé, niet omvallen jij. Ik wil jou ook nog hebben. Zo. Zullen we deze ook meteen openen? Ja, natuurlijk. Oké, doen we. Eens kijken. Oké, klaar Maya? Helemaal. Kijk. Hier zitten overheerlijke smarties in. Ik denk alleen niet dat ik dit allemaal alleen ga opkrijgen. Maar kom, doe maar eerst gauw het volgende. Misschien bel ik daarna wel wat vrienden. Dat is een goed idee. Dan kunnen ze jou gewoon een beetje komen helpen. Ja, inderdaad. Maar ik moet er nog eerst even over nadenken, hoor. Oké, het gouden ei. Ik hoop wel dat er in het gouden ei iets leuks zit. Want ik vind het wel lekker, maar ik zou ook graag eens willen spelen. Er zit alvast wel iets in. En het is ook anders. Want het heeft een bruine kant en een witte kant. En er staan ook sterretjes op. We zullen eens kijken. Oké, hier zit duidelijk iets in. Oh, kijk eens. Een vliegtuig. Wow, dat ziet er cool uit. Volgens mij, Maya, heb je nog wel wat werk te doen. Want wat hierin zit, is volgens mij een super cool vliegtuig. Oké, ik ga me eventjes bezighouden. Tot zo. Hey Maya. Oh, het is helemaal gelukt. Maar ja, natuurlijk. En het is kei leuk. Want zie maar, het is een echt vliegtuigje. Wow, dit vind ik echt leuk. Oh, en ik heb ondertussen ook al lekker gesmuld. Maar, ik moet eerlijk zeggen dat mijn buikje wel vol zit. Dus ik heb ondertussen ook al wat vrienden geroepen. En ze komen allemaal naar mij. Ze komen mijn nieuwe vliegtuig bekijken. Ik heb hen gezegd dat ze dan ook wat mogen snoepen. Oh, super lief van jou.
Ik wens jullie heel veel plezier dan. En ik zie je de volgende keer terug. Dag! Oeh.